Tristan Bangma is even waarom in Friesland. Die tijd broekt er om met zijn piloot Patrick Bos te trainen en bij sponsoren deel te gaan. Patrick, Tristan. Hoe is het? Goed jongen. Goed, Ook. zeker. Jullie ook? Zeker. Na elk belangrijk toernooi, daarna ga ik meestal alle sponsoren even bij af. Een kopje koffie drinken, even bijpraten en ja, hopelijk praten over het succes wat we net behaald hebben. Ja, net als nu. Jullie trainen, jullie hebben er alles voor over. We hebben een mooie sponsorgroep voor elkaar en omdat die mensen ook wel snappen dat dat heel veel energie kost, dat je heel veel ervoor moet doen. Een van die sponsoren is dit reclamebedrijf op een jouwer. Bangma roende zelfs nog even stage een aantal jaar. Toen kwam Tristan een keer bij me om te vragen van ja, kan hij mij helpen? En nou, dat sprutste ons enorm aan. Maar vooral de drive van Tristan, maar zeker ik van Patrick. Zij bedroegen topsport. En inderdaad, het is geen voetbal of geen wielrennen als de Tour de France of de Giro. Maar het is wel qua publiciteit. Maar als er juist wat zij ervoor doen, ze doen er zeker geen minuut minder training om dan hun. En ja, dat vinden wij heel bijzonder en dat ondersteunen wij heel graag. Daarmee kunnen wij een extra stapje zetten. Bijvoorbeeld een mechanieker die bij mij thuis komt sleutelen of een keer een massage extra, zodat ik weer beter herstel. Ja, dat helpt enorm ja, richting de prestatie. Bangma hoeft toch zijn sponsoren net meer hoe yield in te zetten. Hij kan hem dus volslijn focussen op het hutfietsen. Ja, dat is altijd mijn droom geweest en nu kan ik echt dat leven leiden en dan kan ik echt kan ik elke dag alles eraan doen om straks in Parijs mijn beste prestatie ooit neer te gaan zetten. En dat is schitterend. Ja, wij gaan Succes. fietsen. Yo, succes. Dankjewel, uit te spreken. Tot volgende keer. Yes. Hoi hoi. Tot ziens. Yes. Dan zullen Bangma en Bos op de tandem Friesland terug voor een training van meer dan 3 uren. Okay, let's go. Ik krijg wel wat mee van de omgeving, maar op mijn eigen manier. Ik zie dat we in een gebied fietsen met veel landerijen. En vaak zie ik dan wel een donker stuk, dus dan bomen of nou ja, en natuurlijk Patrick voor me in het fantastische tenue. Ze hellen de maximale score. Dat wil zeggen 6 keer goud. Want bij de beide vrouwenbekers en op het EK wonnen ze zowel de tijdrit als de wedstrijd op het dik. Echt heel veel tijd om er tot nu toe bij stil te staan is er nog niet geweest sindsdien. En ja, hopelijk, of ja, misschien moeten we dat wel iets meer doen, want het is natuurlijk wel echt heel bijzonder wat we aan het doen zijn en wat we hebben gepresteerd. Ben je beter als ooit? Ja. Waar verneemt dat hoor? Ja, aan de manier waarop we fietsen. Dus gewoon het gevoel op de fiets. Dat het heel, ja, wij zeggen dan het gaat heel smooth. Dus de synergie is supergoed. Maar ook gewoon aan de wattages die we leveren. Dus ja, ik denk dat ja, daaraan zie je dat. En natuurlijk de uitslagen. Een oorzaak van het succes is dat Bangma en Bos na de Paralympische Spelen van verleden jaar net lang stilzitten hebben. Beiden hebben van het winter kijkt meer dienen, zoals het trainingskampen op Hichte in Spanje. En dat smiet nou zijn vrucht na. Tristan is eigenlijk al jaren echt heel goed. En is er nu steeds gewoon een stapje bij aan het zetten. Rijdt steeds nog hogere vermogens. En ja, weet je, ik denk eigenlijk al dat hij al jaren bij de beste, nou, 1, 2 of 3 stokers hoort. En misschien is hij nu echt absoluut de beste. Het seizoen is nog net klaar. Sterker nog, het volgende doel staat alweer met reed omcirkelen in de agenda. Begin augustus hebben we een wereldbeker in Quebec, Canada. En de week daarna het WK in Begamo, ook in Canada. Dus ja, dat is het absolute hoofddoel natuurlijk, het WK. Nu het zo goed gaat, willen we natuurlijk proberen ook wereldkampioen te worden. Dat is natuurlijk ja, het mooiste wat we dit jaar kunnen behalen. Mannen.